Hey, what's up? Ik chama de regie, ik chama de regie, ik chama de regie, ik chama daí nou. Klom van Shinichi, wat is die Nemo? Ik zoek een bad bitch, zoals een Latino. Kijk hoe stop ik je tijd voor een shout-out freeze. Ha, shout-out mijn nigga Fabrice. Dus roep wat ze doen in een piek, cheese. Mijn ex-bitch is wat, zoals een albino. Ik zoek aan mijn bitch is hot, zoals een jalapeno. En die stekers net dollar, zoals een casino. Ha, shak ik op op het...